Dag Evelien. Dag Sarah. Als experte volg je voor ons de monetaire politiek op. In 2020 zagen we dat het eurosysteem een uitgebreid pakket maatregelen nam om de economische gevolgen van de pandemie in te perken. Welke rol speelde het monetaire beleid in 2021? Het eurosysteem was er in 2020 in geslaagd om de economische impact van de pandemie in het eurogebied te verlichten. De financiële markten herstelden vrij snel en de kredietverlening door de banken bleef in stand. Niettemin bevond de economie van het eurogebied zich begin 2021 nog altijd in een erg precaire situatie, waarbij delen van de economie opnieuw op slot waren gegaan en de vaccinatiecampagnes nog volop op gang moesten komen. Daarom bleef het in de eerste helft van 2021 voor monetair beleid vooral nodig om met de instrumenten die het in 2020 in stelling had gebracht, gunstige financieringsvoorwaarden te blijven verzekeren. En zo konden gezinnen en bedrijven ook in 2021 geld blijven lenen aan aantrekkelijke tarieven? De banken bleven in 2021 de bedrijven en de gezinnen aan zeer gunstige voorwaarden van krediet voorzien. De langerlopende leningen van het eurosysteem aan de banken speelden daarbij een belangrijke rol. En wat met de overheden die tijdens de crisis bijkomende schulden aangingen? Hoe konden zij die financieren? Ook de overheden konden zich in 2021 aan zeer gunstige voorwaarden blijven financieren. De aankopen door het eurosysteem van overheidsobligaties speelden hierbij een belangrijke rol. Enerzijds onder het aankoopprogramma dat er iets voor de crisis bestond en anderzijds en voornamelijk onder het nieuwe pandemie-noodaankoopprogramma of het zogenaamde PEP. Toen de rentes op de financiële markten begin 2021 begonnen op te lopen, besliste de Raad van Bestuur bijvoorbeeld dat zij het aankoopritme onder dit PEP zou verhogen, waardoor ze een verdere stijging van de rentes kon tegengaan. Maar de situatie veranderde tijdens de zomer. Vanaf augustus begon de inflatie in het eurogebied inderdaad sterk op te lopen. Dit gebeurde tegen de achtergrond van het herstel van de economie in de wereld en in het eurogebied. Dit ging gepaard met een sterke stijging van de energieprijzen. Anderzijds kon het aanbod, de sterke vraag naar bepaalde producten, ook niet volgen, waardoor onderbrekingen in de aanbodketens ontstonden, wat op zijn beurt ook de prijzen opdreef. Dus er kwam een forse toename in de activiteit in inflatie? Er kwam inderdaad een sterke toename in de inflatie en de activiteit in het eurogebied. En dat liet toe om de monetaire versoepeling enigszins terug te schroeven. Zo besliste de Raad van Bestuur in september om de aankopen van obligaties onder het PEP tijdens het laatste kwartaal van het jaar aan een lager tempo uit te voeren. En wat zijn de inflatieverwachtingen voor de toekomst? De prognoses van het eurosysteem van december geven aan dat de inflatie in het eurogebied tegen het einde van haar projectiehorizon, dat is 2024, zo'n 1,8% zou bedragen, waardoor de inflatie opnieuw dichter bij de doelstelling van 2% komt. Tegen die achtergrond besliste de Raad van Bestuur in december dat ze haar monetaire versoepeling zou afbouwen. In de eerste plaats zullen de aankopen onder het pandemie-noodaankoopprogramma tegen maart beëindigd worden. Om een zachte landing na het einde van het PEP te verzekeren, zullen de aankopen onder het andere aankoopprogramma nadien tijdelijk verhoogd worden, maar vervolgens weer geleidelijk worden afgebouwd naar het aankoopritme van voor de crisis, totdat de inflatiedoelstelling opnieuw in zicht komt. Ten slotte besliste de Raad ook om de langerlopende leningen aan de banken niet te verlengen. 2021 was ook het jaar waarin de Europese Centrale Bank haar nieuwe monetair beleidsstrategie aankondigde. Begin juli kondigde de ECB inderdaad de uitkomst van de herziening van haar monetair beleidsstrategie aan. Een van de belangrijkste beslissingen was de nieuwe symmetrische definitie van prijsstabiliteit. De ECB streeft voortaan een inflatie van 2% op de middellange termijn na. Die nieuwe definitie is symmetrisch in die zin dat zowel positieve als negatieve afwijkingen van die doelstelling als even onwenselijk worden beschouwd. Welke andere beslissingen werden in het kader van de herziening genomen? De huidige inflatiemaatstaf blijft behouden, maar de ECB besliste om er ook op termijn de kosten van het wonen in de eigen woningen op te nemen, wat door het brede publiek als belangrijk werd geacht. Daarnaast zal de Raad van Bestuur ook op een meer systematische wijze de kosten en baten van zijn beleid tegen elkaar afwegen en de mogelijke neveneffecten van zijn beleid van meer nabij opvolgen.
Financiële stabiliteit wordt daarbij als een uitdrukkelijke voorwaarde voor prijsstabiliteit erkend. Ten slotte stonden ook de gevolgen van de klimaatverandering op de agenda van de herziening van de monetaire beleidsstrategie. Klimaatverandering heeft namelijk gevolgen voor de prijsstabiliteit en de financiële stabiliteit. Vandaar dat een meerjaren actieplan werd opgesteld om de gevolgen van de klimaatverandering in het beleidskader van de ECB te integreren. In de zomer 2021 werd de nieuwe monetaire beleidsstrategie van de Europese Centrale Bank goedgekeurd. Zien we al een eerste impact hiervan? Onze strategische, nieuwe strategische aanpak was meestal in feite een bevestiging van wat we al deden. Dus een symmetrische doelstelling rond 2%. Met het idee, als de economie het niet goed doet, als de inflatie vrij laag is, moeten wij krachtig tussenkomen met verschillende instrumenten, soms nieuwe instrumenten, quantitative easing, lage rente, negatieve rentebeleid. Nu zijn wij geconfronteerd met een stijging van de inflatie, die voor een deel een verrassing is. En de vraag die zich stelt is, oké, moeten wij nu beginnen met een soort van uitgang van zo'n zeer accommoderend beleid? Ik denk dat we dat voorzichtig moeten doen, zeer gradueel, omdat we hebben voor een aantal jaren een vrij laag inflatie gekend. Tegelijkertijd, we zitten nu op een niveau van inflatie van 5%, 7% in België, 5% op Europees niveau. Het heeft meestal te maken met de verhoging van de energieprijzen. En in dat verband zou ik niet zeggen dat de inflatie is nu aan het stijgen omwille van onze monetair beleid. Nee, het heeft vooral te maken met de energieprijzen die we niet onder controle hebben. Tegelijkertijd, wat we zien in de VS en beginnen te zien in Europa, is dat, alhoewel de oorsprong van de inflatie komt van de energiesector, dat er nu een verspreiding is van de prijsstijgingen in andere sectoren. En dan moeten wij beginnen oppassen dat dat onder controle blijft. Daarom dat ik zou pleiten voor een zeer gradueel uitgang van zo'n zeer accommoderend beleid, om naar misschien een monetair beleid die nog soepel blijft, maar misschien niet extreem accommoderend of ondersteunend zoals vandaag. Zal de inflatie maar tijdelijk zijn en blijft een laag rentebeleid nodig? Het al dan niet tijdelijke aspect van de inflatie, of die relatief snel zal beginnen dalen of niet, blijft een vraag. Hè. We debatteren dat in de VS, in Europa. Ik denk nu dat we tot de vaststelling moeten komen dat het langer duurt dan voorzien. Maar blijft het geval dat het meestal te maken heeft, en zeker in Europa, met energieprijzen, dat wij hopen en misschien ook verwachten dat de energieprijzen op een zeker moment zullen beginnen dalen. En ik blijf van mening, en we blijven van mening, dat de inflatie, tenzij dat er echt op geopolitieke niveau grote spanningen zullen zijn, dat we gaan naar een minder hoog inflatie, dat wij niet zo ver zijn van de piek van inflatie. Maar dan is de vraag, waar zal de inflatie landen? Boven 2%, beneden 2%? Ik zou zeggen, vanaf het moment dat het land dicht bij onze doelstelling van 2%, is dat van niet zo groot belang, of het 1,8 is of 2,2. En nog eens, ik denk op een periode van 3-4 jaar zullen wij gemiddelde rond de 2% of zelfs boven de 2% ons bevinden, dat wij stilletjes aan van een zeer accommoderend beleid moeten gaan naar een beleid die minder accommoderend zal zijn en misschien op een zeker moment niet meer accommoderend, maar dat zal afhankelijk zijn van wat de cijfers ons vertellen over de toekomstige inflatie.